And here are the flowers for your new Dutch girlfriend. Okay. Bloemen, een trui en een laptop. Dat kreeg David Davies uit Wales vandaag uit handen van collegevoorzitter Sybrand Poppema. De 18-jarige student informatica is officieel de 30.000ste student aan de Rijksuniversiteit Groningen. David was blij verrast toen hij het hoorde. It was very unexpected, I think. I wasn't sure it was me. I was a bit surprised. My dad told me to look into universities abroad. So I looked at Holland and the English taught courses. So that was very attractive because I didn't have to learn another language. Niet eerder studeerden er zoveel mensen aan de universiteit. Hoewel er dit jaar iets minder aanmeldingen waren dan vorig jaar, blijft het aantal studenten groeien. In de afgelopen 10 jaar zijn we gegroeid van 20.000 naar deze 30.000. De recente groei is op twee manieren te verklaren. Eén is dat er steeds groter aantallen studenten, zowel Nederlands als internationaal, naar de Rijksuniversiteit komen. Dat is één. En de tweede is een iets minder fraaie verklaring. En dat is toch dat wat we zien, is dat er weer iets meer studenten langer over hun studie gaan doen. Steeds meer internationale studenten kiezen voor Groningen. Vooral in Duitsland en China is de universiteit populair. Wij zijn echt een top 100 universiteit en dat maakt uit. We weten dat studenten daarnaar kijken en dan misschien niet zozeer de Nederlandse studenten, maar zeker de internationale studenten. Wanneer de RUG haar 40.000ste student kan verwelkomen is afwachten.